toen de MOD pas begon, hebben wij van Koen van Duffel, die zo vriendelijk was om ons een kot te lenen, waar we ons materiaal konden laten staan. En eigenlijk hebben we aan onze eerste plaat voor een stuk gewerkt in de MOD. Nou, de gezelligheid en zo, van daar rond te hangen in de bar, even te drinken, door te repeteren, terug naar de bar. Ten duur zaten we meer in de bar dan in ons repetitiekot, maar nee, ik, MOD, super. Sinds het popbeleid, dat er een popbeleid is, is muziek een droom volgens mij de trendsetter geweest op het vlak van popmuziek. Op het vlak van pop-educatie, concertwerking, maar vooral het denken rond popmuziek. Muziek een droom, toen Koen van Duffel dat begon, die kwam naar mij, en dat was trouwens mijn allereerste drumleraar. Het blijft een rock'n'roll club, hè. En ik denk dat dat nu voor Limburgse groepen vooral, want ik spreek maar daar rond, dat wel een ook wel zoiets zal zijn van, ah, we mogen in de muzikodroom spelen. En precies dat is de nieuwe muzikodroom. Voor mij, ruimte geven aan jongeren is heel belangrijk. En dat zal dan ook de rode draad zijn in mijn beleid als gedeputeerde van jeugd. De nieuwe muzikodroom, heel veel succes en tot binnenkort, waar ik jullie hopelijk allemaal zie bij het optreden van John Cale. Een zaal met een capaciteit van 850 personen. Jawel, dat komt min of meer overeen met onze AB-box qua kwaliteit. Die gaan we terug knippen. Ik heb wel een aantal keer in de MOD gedraaid als DJ met mijn oude jazzcollectie. En jawel, die sfeer was er altijd redelijk fantastisch. En altijd blij om daar terug te komen. En die gaan we terug knippen. MOD is zeer moedig. MOD is ook zeer koppig. MOD is ook een toonvoorbeeld geweest. Kijk maar naar wat er met Trix is gebeurd. Ik denk dat alle andere muziekcentra in Vlaanderen, zoals wij ook bij Trix, altijd wel een beetje bedrijfsspionage willen plegen bij Muziekodroom. Het gaat ook vaak underground en dan in alle stijlen. En zelfs jonge bluesgroepen, jonge jazzgroepen in Muziekodroom. En naast jonge punkbands zoals ik zelf een jong punkertje was. Ik heb zelf ook lessen gevolgd in Muziekodroom bij Cedric van El Guapo Stunt Team. Belangrijk is denk ik ook dat de leraren hier niet alleen zo zijn van oké, dit is een A mineur of dit is die beat. De meeste leraren waar ik mee spreek, we geven die kinderen ook een beetje muziekgeschiedenis mee. Ook bij de herfstsessies ook zit er altijd pens vol met die kleine mannetjes, die vinden dat zo te gek. Die gasten wil vertellen over Jimmy Page, kennen ze natuurlijk niet. En dan komen ze de week erop terug. Wow, ik heb die eerste van Zeppelin gekocht, fantastisch. En dan die dingen, ja, dat vind ik te gek. Onze eerste Squadra Bossa feestjes, 5-6 jaar geleden. Eigenlijk was er een locatie om zulke feesten te doen. Natuurlijk is Muziekodroom dan beginnen groeien. Als we dan toch naar een grotere capaciteit gaan qua zaal, dan gaan er waarschijnlijk ook wel grotere groepen naar hier komen. En gaat het ook niet alleen voor de mensen van Limburg zelf, maar er gaan ook mensen van buiten Limburg naar hier komen. Ik heb zelf ooit mee een rockfestival georganiseerd en begin jaren 90 vonden wij al dat we toen lokaal-regionale groepjes de kans moesten geven om op een iets of wat groter podium te kunnen staan. Het is daarom ook dat we daar in het verleden heel veel aandacht hebben besteed, maar ook zeker in de toekomst. Ik vind Muziekodroom gezellig, intiem en anders. Ik volg er zelf ook gitaarles. Daar ga je nog heel veel van horen, van mijn gitaarles in de Muziekodroom. Sorry. Ja, ik heb zelf ooit in de Muziekodroom gespeeld, heel lang geleden. Was toen in het voorprogramma van Nova Star, daar zijn we nu nog zo fier op. Dus ik denk wel dat de Muziekodroom daar vanaf nu dus ook een iets ander soort band kan gaan zetten. Ook misschien een iets ander publiek gaat aantrekken daardoor. Dus samen met mij kunnen er nog 799 anderen binnen. Z33 en Muziekodroom zijn eigenlijk natuurlijke partners.
Muziekodroom is de founding father van eigenlijk het muziekclub idee in Vlaanderen. Ik denk dat Muziekodroom zo verstandig zal zijn om een alternatief te formuleren en echt een eigen plek te worden ten opzichte van al die andere plekken, zowel in Vlaanderen als in de EU-regio. De provinciale jeugddienst in bijzonder heeft sowieso wel heel wat linken met Muziekodroom, omdat Muziekodroom het popcentrum is in Limburg en in die zin ook een heel belangrijke partner is binnen het popbeleid. Ook het bieden van podiumkansen aan jonge bands, en daar ligt de link met Limbomania natuurlijk voor de hand. MOD is voor mij ontzettend belangrijk geweest. Het uitbouwen van een soort van rockfabriek, maar dan met een lekkere sexy touch, denk ik. Zowel op gebied van educatie als mogen spelen hier op het podium. En dan dat prachtige gegeven van dat hostschap, wat voor ons een soort van speeltuin was om toch wel ons ding te kunnen doen. Allemaal op tijd. Wij proberen evenementen te organiseren en we rekenen erop dat de Muziekodroom ons daar in de toekomst ook verder bij helpt. En dan denk ik aan de organisatie van Play, het muziekfestival. En wij kijken uit naar deze officiële opening, naar de concerten die hier zullen doorgaan. Maar het belooft weer veel goeds voor de Muziekodroom, maar ook natuurlijk voor Hasselt. Hasselt! De Muziekodroom speelt ook daar een rol in het kader dat ze ons helpen het culturele leven, het culturele beleid van de stad Hasselt uit te stippelen. En ook daar onze dank voor. Ik denk dat het heel belangrijk is voor een club als Muziekodroom dat ze meer capaciteit hebben, dat ze betere technische voorzieningen hebben. Omdat een aantal groepen hebben ook die voorzieningen en hebben die eisen, zijn ook veel eisend op dat vlak. Het hele centrum kan zo doorgroeien. Want Muziekodroom is veel meer dan concerten. Ik heb er ook al workshops gezien van alles en nog wat. Er is niks zo goed voor een jonge band om te kunnen spelen in op een podium voor een publiek en met de juiste technische mogelijkheden daarvoor. Ik denk dat dat een goede leerschool is. Muziekodroom, ik wens u coole vaten en heel veel coole mensen, maar dat is geen probleem, die zijn sowieso wel.